Maar soms doet mij dat ook de vraag stellen, verstaan wij elkaar altijd? Worden hier niet vaak woorden gebruikt die een aantal generaties niet zo goed verstaan? Dat is wat we hier gaan proberen doen. Taal te vinden waarvan we vinden dat ze belangrijk is en waar we elkaar kunnen helpen om ze te verstaan. De titel van de tekst is Onze Bro. Onze Bro stalerend in de hoogte. U bent bij. Uw wereld is lid. U wil geschieden, no cap. Op aarde als in de sky. Gun ons goeien chap. Hebben even geen floes. We hebben altijd je back, bro. We spelen niet, gewoon vibes, man. Ewa, man. Wie heeft dat helemaal verstaan? Tellen in de hoogte, u bent bij. Uw wereld is lit. Ik vond het super lit. Ja, vond u het leuk? Maar en wat vond u de leukste? Ik vond die Ewa Man heel cool. Ja. Dat verstond ik. De rest was moeilijk. Zouden jullie dat leuk vinden als de mis vaker in jongerentaal gedaan wordt? Ja? En waarom zouden jullie dat leuk vinden? Omdat dat grappig is. Ja. Is hebben jullie hard moeten lachen daar straks? Ja. Ja. Heeft u het, de nieuwe versie van Onze Vader goed gehoord daar straks? Ja, maar ik heb het nog altijd niet goed begrepen. Goed dat het hier buiten staat. Ik heb net een foto genomen. Okay. En die de best... wat is het allemaal? Bea? Ja. En die bro... Dat zijn woorden die ik wel begrijp, maar de rest moet ik nog instuderen. Instuderen, ja. Okay. Maar wat een bevlogen pastoor om dat zo te brengen. Hè. Ik vind het hele Onze Bro super gedaan. Het is niet alleen grappig, maar het is echt ook goed verteld. En die B, before anyone else, dankzij de pastoor, weet ik nu wat dat betekent. Dat is zo goed gevonden. Het is een supergoed gedicht geworden. Dus ik denk dat je daar nog buiten de kerk ook veel succes en veel begrip voor kan vinden. Dus je moet daar echt mee verder gaan. En voor het doelpubliek denk ik dat jullie daar echt supergoed zitten. En had u alles van in het begin goed begrepen? Nee. Ik heb een beetje een vertaling nodig gehad, maar ik zit niet in de doelgroep. Dus, maar dankzij de vertaling van de pastoor ben ik al een heel eind opgeschoten. En vind ik het echt ook, nu ik het ook begrijp, vind ik het nog beter.